Dansstudio Dokkum presenteert Back on Stage Stadsschouwburg Harmonie Leeuwarden. Leuk! Hey, vrouwje! Echt prachtig, man! Tante is grutsk op die. Hoe dat ik zo mooi dansje voor heb. Hey, een nieuwe vlog. Ik ben in de Harmonie in Ljouwert. Want Jara had Juwet een uitvoering van haar danskwallen. Zal even zien wat ze is. Even ziekje. Van wie staan ze erboven? Hallo? Is Jara er ook? Jara is verstapt. Goed je best dan, hè? Wat mooi, hè? Soms ik zenuwachtig ben. Ik ben wel een beetje zenuwachtig. Zo ja, ik zenuwachtig. Wat denk je? Of doet ze dat wel gewoon? Dat denk ik wel, net zagen. Als je al pas zaken, had Jaren die alles wat chill in, wat ze eraan had of nog niks? Dus het is echt verdiend verrassing. We hebben wel. Ja? Oh. Een tipje van de sluier. Nee? Oh, spannend. Dansstudio Dokkum presenteert Back on Stage Stadsschouwburg Harmonie Leeuwarden. Leuk! Oh, de zaal zit al aardig vol, jongens. Maar we daar boven, derde? Oh, dat is wel leuk, ja. Ja? Kom maar. A few moments later. Wauw! Ik wil op stoel doen, maar niet. Zie je maar een plakje, jongen? Nou, wie let us verrassen? Als trainer binnen? Ja. Wat hebben we hier alweer? We are back. Dit ben ik. Bang. Dat ben hun? Bang. Oh, bang. Oh, net bang, maar bang. Sorry, hè. Dansmix 9+, Leonie de Jong. Nou, we zullen het zien. Het licht gaat uit, dus ik denk dat het zo beginnen gaat. Wie neem je mij in de dansshow van Jara en de rest van ze. Nou jongens, dat is echt een gekke show. Jara maakt een groepje mooi. Ik zal even chillen hier. We gaan nu treien horen. Bang, die ze. We are back, dat wie het eerste nummer. Dit ben ik, Bang, en ook Bounce With Us. En dan gaan we aan naar Leeuwen en Leeuwinnen. Zaken moest het even naar de wc, dus kijk even weer het programma beginnen. En dan gaan we samen naar binnen en dan gaan we verder met de tweede ronde. Dit is echt te gek, jongens. En wat doet het al je goed? Echt super moeilijke pasjes. Ze doen het toch maar even. En ja, ik hou natuurlijk wel van de theatrale, dat weet je wel. Maar dit is echt geweldig. Het zit heel leuk in elkaar. Goed georganiseerd, alles gaat mooi vlot achter naar on. Dus ja, en voor Els het wils. Voor alle jaren versjes en soorten en types wat. Dus even jong en oud. Dus heel mooi. Ik ga weer naar binnen. We gaan naar de tweede ronde. Die maken er echt een show van. Hielden mijn paraplats en al. Echt cool. Wat een energie had die vrouw hier. Hoe we dat ik zo mooi dansje cool. We gaan weer verder. Zo mooi, al die verschillende stijlen. Hè? Van heel grappig naar best wel emotioneel. En ja, dat is natuurlijk ook heel mooi om dongers. Ik is er heel veel emotie in kwijt. En even lekker, even boeten die zelf treden en helemaal daarin gaan. Dus ja, dat is wel echt prachtig om te zien hoe mooi het ze dat oerbrengen kunnen.
We binnen Takam dacht ik onder de laatste 4 of zo, denk ik. We hebben zien 1, 2, 3, 4. Ja, er komen nog 4 doensen aan. Dus we binnen er haast heen. Maar wat een schitterende medie nou al. Dus we gaan naar het laatste pad van de doens. Takam on het laatste doensnummer van Midje. En die doet 11 mei. Dus alle band die van Jon op het podium staan, had die gewoon dat laatste mei. Dus de afsluiting. Is het natuurlijk wachten op Jara, want die is het goed. Echt een hele grutske tante. Ze zullen hun nog wel een omklaaien, denk ik. Of net. En dan komen ze aan zo op. Alle ouders zitten vol smacht te wachten dat ze hun bandje weer shirten. Als je een peer in een reed shirt. Ja, dat komt zo. Hey, hoi! Echt prachtig, man. Tante is grutsk op die. Hoe dat ik zo mooi dansje voor heb. Ga je met goede zin, neem het. Ja, dat is hartstikke goed. Ja. Nou, vrouwlie, wat ga je met super goede dieren? Tevreden? Ja. Hey, vond je dit nou een leuke vlog? Dan zoek ze abonneren en zetten. En via het net de chill app te downloaden van je tablet als telefoon. En na je vlog!